Hi, YouTuber Emma. You see, I have this girlie here. Yeah, it's my girlie. Huh? My girlie. And it's a dumbbell. She loves to blow bubbles. I just love to get YouTubers. She's not the cutest YouTuber in all the world anyway. But in ik het a surprise. 1, 2, 3. The Big Bang is released in 1950s. En dat is altijd wel funny actually. En kijk niet dat, alsjeblieft. En like en subscribe als je kilo klaar. Ik weet niet waar ga check niet zo. Okay. First of all, again, Casido, Cas, E, Casi, Casi, and I see the like and subscribe and save my Roarki, I see it in Pesarki, Jenny. Maar wat is een American? Hello Kitty? Yeah. The Big Bang. The Big Bang. Yeah. So, whoop, boop, oopsie. So I get him correct. En ons gaan een movie night hebben. Die beli. En ik zoek Barbies. Alsjeblieft toch. Alsjeblieft. Ik zoek niet baie. En ons komt Barbies. Van die. Kan ook zo daar. It's called Fear Barbies. En uit. Het is belangrijk. En kijk, die mannetje met mij. Nee? Ja, ze wonen bij. En volgende week is Max. Maar ik ga weer verzoen Max. Maar op. So bye bye. Like and subscribe.